we are tired. We arrived yesterday night in Gibeon. My first time in Gibeon. Yeah, it's my colleague's 50th birthday party day today. Yeah. So we're gonna party the whole night through. So please stay tuned and watch what we are doing in Gibeon. Thank you, Gibeon. Thank you for. I actually love the place. It's a small Look at the place. church people. Yeah, They really help us with basket. Yes, And till later. See you guys. Ja, hier zo is het nog bezig om ons recht te maken, om een beetje te stappen en een beetje te kijken hoe die plek lijkt. Charles is bezig met dat het smaak en een beetje koffie te drinken. Gibeon! Dat is wel een beetje goed geweest. Yes. Kijk naar de rechts en maak het een beetje mooi. En daar lopen ons nog. Daar stappen ons. Ik heb met 3 collega's. Als het op pad naar onze Laura's huis, daar is een klein plekje. Dat is nog Gibeon, Diana. Huisiekie is die pad waar ons moet stappen. Dat is Afrika en Pink. Ja, hier zo gaan ze. Joggies op, dat is die curry zo. Je curry is een wendhoek. Dat gaan we nu huis doen. Ik zeg voor mij dat ik een trap. Ons Jango terug. Wendhoek toe. Ons stap. Ik ga nog eens genieten. Een beetje zo stap. Hola. Je hebt de gaal. Een plek. Noem de G6. Dit is mijn partner crime. G6 is blijkbaar Gibeon's andere naam. Daar is mijn collega's, ze wonen vooral mooi. En die Agasaman. Yebo.